waar ik woon. Ik zeg, nou, ik pas nu op een huis. Ja, ik pas nu op een huis. Ja, want de meeste mensen weten eigenlijk wel dat ik geen huis heb, dat ik dakloos ben. Dus, hoe is het zo gekomen? In 2016 is mijn huis verkocht door de bank. Die stond onder water. Ja, hoe kwam dat? Ik was niet in staat om hulp te vragen in die tijd. Dus ik heb dat... Mijn huis was zeg maar, ja... Het dak was nog net dicht, maar... dus ik was ook blij dat ik het huis kwijt was. Toen dacht ik dat ik naar het Ekeldorp kon, maar... Nou ja, daar had ze nog geen ruimte. Ze namen geen mensen aan. Dus toen ben ik ergens in een trailer gaan slapen met mijn kind, met mijn zoon, die was toen 14. En die wilde dat natuurlijk niet. Dus die is toen naar mijn ouders gegaan en daarna naar zijn vader. Ja, dat was in het begin heel erg, heel verschrikkelijk. Ja, dat je gewoon in één ruk uit elkaar gaat. En ik was niet, misschien was het een trots of misschien, ik wist het niet, ik heb geen hulp gevraagd. Ik heb het eigenlijk gewoon maar laten gebeuren. Ik ben ook nog naar de daklozenopvang gegaan, afgelopen november. Daar wordt verteld van, ja, je moet eigenlijk maar onderling regelen. Dat was het laatste gesprek. Ik zeg, je hebt zo'n groot netwerk, je moet het onderling regelen. Dus toen ben ik weggegaan. En later dacht ik van, oké. Maar dat lukt. Ja, ik kan wel hier en daar weer even zijn, maar dat is heel onrustig. Ja, toen paste ik eigenlijk steeds op allerlei huizen. Of er waren situaties bij mensen die hulp nodig hadden, dus toen was ik bij hun in huis. Maar het is steeds net niet genoeg om, nou, om even echt tot rust te komen. Oké, wat wens je? Ja, inderdaad, het is een boerderij. Gewoon lekker buiten. Met dieren en eigen permacultuur moestuin maken. Ja, en veel vrijheid. En dat er gewoon mensen kunnen, makkelijk kunnen, ja, zeg maar een soort van misschien een boerencamping of zo erbij. Misschien ben ik wel zo'n droomkind hoor, ik weet het niet. Maar ik ga het in ieder geval uitproberen. Ja, van dakloze naar boerderij-eigenaresse. Vind ik wel een mooie.